Daar begon mijn gouden rinkelbellen. Mijn dream te bloeide aan nieuwe maan. Het libben laken in treien tellen hiek mijn nachtjak uit en het oren aan. Ik zong trots keerkwast, mes en chips op hinnen. De wraad lei iepen als een meerkatoen. Nee, wat een daai, dat zou wat werken. Dus krok ik stief en zeeg ik dus Carlien. Mij zat vernienig die tingelinkie, roets verre hij de blauwe loften gries. Roets van die vensters wat het diele vinkje en piepen vleend die benauwd. Kemies! Ik had 3 uren dapper roepen jagen, mij slaan en bieten, oerlis en verdrag. Ik vocht vibreertromp, takkomst en magen. De strijd wie voel, maar voelde nog de slag. Een dwangbevel om ere me dicht te zitten. Een wreedstik wol die skippenvleuzen draagt. Een kwarte knauw van hudde kakementen. Vaarwel nou zinnen, dit is de nere nacht. Mijn leven faam of zie je maar een oren. Me voor het mijn kwast te breken je ben. Ik kom wel deel, zat alle mensen storen. Ik ha relaties, nou nog kaasjes in. Trouw mij een man mijn boekhoudkwaliteiten. Ik er leven ben, net dichterlijk, maar wies. Vertel de letters grinjement van Saint Gaiten, van Tomke en Reus, van Dichterke en Camus.